Honderden mensen staan langs de baan om de toppers aan te moedigen. Er is muziek en drank en alle marathoncracks binnen aanwezig. De marathonrieders moeten 124 rondjes rijden. 10 rondes voor de eind maakt het Bob de Vries hem los van de groep en komt alleen naar goede streek. Bob de Vries wint opnieuw in Noordlaren. Het 10 rondes is al innig. Wie dat net al lang? Ja, dat was zeker lang. Nou, het ging perfect. Arjan reed natuurlijk de sprint van het peloton. En wij staan met een hele ploeg vooraan, dus we riepen al van gewoon volle bak gaan. En toen kwam ik los en dan is het 10 rondjes vol gas. En het is te afzien, maar als je dan de overwinning ruikt, dan kun je nog even door. De Frieskoelers komen op het moment dat ploegmaat Arjan Stultinga de sprint van het peloton won. Ik wist net helemaal uit de bedoeling weer, maar ik zei dat er achter me zit. Dus ik denk, vol te rodden, die oude plak maakt me niks uit. Maar ja, het was mooi dat hij zo loskwam. En ja, verschrikkelijk sterk dat hij het 10 rondjes vol had. De bandploeg is oppermachtig. Bob de Vries stiert Bob op het podium. Christijn Groeneveld en Ingmar Bergma waren tweede en derde. De rieders winnen correct waarom van trainingskamp op Gran Canaria. We zaten daar al een beetje in spanning, want toen hoorden we al de berichten over Forst. Maar gelukkig hadden we de tijd om nog even te kunnen schaatsen hier. Maar dat is natuurlijk wel daar alleen gefietst. En dan moet je even weer die omschakeling maken, dat je weer een paar keer geschaat hebt. Maar ja, het is goed uitgepakt. Dus, Joen is de volgende marathon in Haaksbergen en morgen nog in Gramsbergen. En waar wit wat dan nog volgt. Nou, we hopen natuurlijk op meer, want kijk, dit is hartstikke leuk op de baan. Maar er gaat niks boven het open water. En, de klassiekers. De klassiekers, ja. En dat heeft gewoon nog een hele hoop tijd nodig. Want hier lag geweldige ijsvloer. Maar ja, als je overal kijkt, het is allemaal niet zo geweldig. Dus ik hoop nog op 2 weken dikke vorst.